1. Hallo! Ik ben Charlène. Ik ben Juliette. En wij gaan vandaag een schoorsteen knutselen. Met vuur. Wat heb je nodig? Verf, kwarsten, lampjes, kreppapier, bruin papier, spons, wc-rollen, tape, lijm, schaar en plakband en lijm. En een doos. Een grote en een kleine. We gaan de schoorsteen stempelen met bruine verf. Schoorsteen en die is nu af. Dit is de grote doos en daar gaan we een gat in knippen waar het vuur dan in past. We hebben er een gat in geknipt en hieromheen gaan we de stempelen. De randjes grijs verven. De schoorsteen is klaar en nu maken we de houtjes.
heb een rondje uitgeknipt en die komt op het houtje en dan gaan we rondjes op maken. Loop je vast. Echt te maken gaan we streepjes en rondjes maken. Maken een vuurtje. Maken nu het vuurtje. Als eerst doe je ze bij elkaar. En dan plak je een plakbandje eromheen. En dan gaat hij in het gatje. Ik heb ook nog een groot vuur gemaakt en die past in de grote hout. We hebben er eentje opgelaten zodat het lampje erin past. Het rijtje een beetje versieren met rode papier.